Kijk me kapot. Is dat Snoopy? Dat is Snoopy. Kijk nou toch. Meisje, kijk. kom maar Hij eens Snoopy. Voordat Ja. Dat is... Ja, nee, goed. Hallo. Hallo, hallo. Hoi. Werd je weer zien? Nee? Nee. Nee. U spreekt geen Limburgs? Ja, ik versta het, ik spreek het ook wel. Ja, ik ken het een beetje, maar ik spreek meestal Nederlands. Ja. Het klinkt wel alsof je het vroeger meer gesproken Ja, hebt. goed nee, alle 50 jaar, dus 50. ja. In dit prachtige huisje. Nee, die goed niet eerst in Maastricht. Oké. Ja. Maar wat een schitterende plek. Ja, het is hier ook een prachtige plek. Ja. We hebben dat even kijken, 20 jaar geleden gekocht. 2002, hè? 2002 hebben we dat gekocht, ja. Oh, toen de huizen nog een beetje betaalbaar waren. Nou, dit was al geen snoepje meer hoor. Dit Nee. was geen buitenkantje meer toen dat tijd. Nee. Oh, want Nee, we het- reden er langs, we zagen het te koop staan en 3 dagen later was het van ons. Ja. Dus het was liefde op het eerste Ja. gezicht. Ja. Weet je waarop ik viel? Ja. Nou, Op die halve voordeur. Op de halve Ja, voordeur. toch? Ja. ja, want dit is al een leuk plaatje nu zo. Ja. Kun je zo lekker overheen hangen? Ja. Ja. U kent het programma niet? Nee, wat ik ken we het maken? niet. Nee. Wij maken voor L1, de Limburgse radio- en televisiezender, maken wij een programma dat heet Onderweg. En dan rijden wij à l'improviste door de hele provincie. En als we ergens een trigger zien waarvan we denken van, oh dat is wel heel erg leuk. Of we worden heel nieuwsgierig. We denken dat ergens een verhaal aan vast zit. Dan proberen we met mensen in gesprek te komen. En wat denkt u dat de trigger was? Het bordje Snoopy. Nee, want dat Nee? zag ik net pas toen ik hier Ja. het hoekje Ja. omkwam. Oh, Ja? U mag nog 1 keer raden. het torentje. Ja. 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 Ja, maar u mag de tuin wel even zien, want het is ook een heel aparte tuin eigenlijk een beetje. Ja, mag dat? Ja hoor, ik zal even open doen. Moet ik even omlopen? Ja, graag. Ja? Doe ik hier het deurtje dicht, hè? En Snoopy heeft gegeten? Ja, hij Ja, heeft... oké. Nou, hij neemt anders maar kleine hapjes, hoor. Oh, nou, dat is een hele troost. Komt goed. Oh, ze noemen het ook een torentje. Let op de afstapjes, hè, weet je, want het is... ja, niet dat we dich dadelijk met gescheurde enkelbanden terug moeten... Ja, dit is toch... Nee, Snoopy is een hond. Hij heeft nog nooit straf gehad in zijn hele leven. Wat heeft hij? Nog nooit straf gehad. Nee? Straf? Nee, kent hij niet. Is het zo'n lievertand? Ja, hij heeft ook nog nooit een tik gehad of een reprimande. Nee. Het is goed. Nee, het is goed. Kom maar binnen. Nou weet ik dat ze... Dit is een plaatje van de dak. Hallo lieverd. Hey. Ja. Och. En nou dacht ik even, vanwege dat luikje, Ja. dat Snoopy een kat was. Nee. Dat het een kattenluikje was, maar het is gewoon zodat hij kan zien wie er aan de deur staat. Ja. Briljant. Ja, doe het maar gewoon dicht. Ja hoor. Kijk, dit is... Volgens mij zijn jullie heel veel buiten. Ja. En heel graag buiten. Ja. Ik trek wel even een jasje aan. Ja, we zijn heel veel buiten. Ja. En wie heeft dit allemaal zo gemaakt? Of was dat ook al? Nee, dit was niet zo. Nee, hier was vroeger een vijver toen wij hier kwamen wonen. Hier was een hele grote vijver. En dit was er allemaal niet, die plateautjes. Maar na elke winter had ik dode kikkers in die vijver. En dat vond ik altijd zo verschrikkelijk vies en eng en zielig. En toen hadden we zoiets, die hele vijver gaat eruit, want die was veel te ondiep eigenlijk. En toen heeft, dit is Michel zijn ontwerp, dus hij heeft het zo in gedachten gehad. U en heeft zo, het zelf ontworpen? Ja. Ja, het was eerst allemaal van Bielse, waren er wel wat paden naar boven, maar ik vond dit toch wel leuker. Het moest toch allemaal vernieuwd worden. We wouden toch dat het een beetje voor de, ook als het slecht weer wordt met modder en zo, dat het een beetje beheersbaar werd. Een gigaklus moet dat geweest zijn. Ja, het is ook over meerdere jaren Het verspreid. bovenste niveau, dat moet nog steeds gedaan worden. Maar Ja. Oké. Hey, en wat is het verhaal van het Het torentje? Nou, het torentje. Jullie kennen het huis op de Rijksweg. Het Witte Huis is van hieruit richting Gronsveld, richting hier gaat. Ja. Dat Witte Huis, dat eerste Witte Huis voor de molen. Dat was vroeger Op de een beauty Rijksweg. center. Op de Rijksweg.
Het heeft nu een muur eromheen. Ja. Een muur, een witte muur. Je rijdt op de Rijksweg richting Heer. Ja. Langs de Heeg. Oh ja, Dat, ja, eerste, ja. dat eerste witte pand. Je hebt die kerstbomenkwekerij. Klopt. Was En was dat een beauty center? Daar heb ik een beautycentrum gehad. Ja, U heeft daar een beauty center ja, gehad? samen met mijn eerste partner. Dat was Guus Giro. Misschien ken je de naam. Nee? Dat was de ontwerper van de eerste Preuvene Lab. Ah, Dus dat zegt mij al meer. Dat zegt wel meer. Dat was hij zat bij De Preuvene Lab, ja. Ja, Ja, ik heb daar ook aan meegedaan. En- Dat was het eerste preuvenement. maar even het verhaal van het torentje afmaken. Ja. En toen dus Guus en ik dat huis kochten, Ja. daar wilden we dus dat beautycentrum. Toen stond dat torentje in dat bos daar, want daar zat ook een stukje bos bij. En toen wij gingen verhuizen, hij is toen overleden, toen is mijn nieuwe partner is Michel geworden. En toen we gingen verhuizen had ik zoiets van, ja, maar het klokkentorentje, wij noemen het torentje, dat nemen moet we wel mee. mee. Dus dat is ook met de verhuizing is dat meegekomen. Het is daar terechtgekomen. En heel vaak is het zo, als hier wandelaars langskomen, dan zie je dat ze of denken van, zullen we vragen of we mogen fotograferen? Maar dat wordt heel vaak gefotografeerd. En Ja. of het een klokkentorentje is, zo weet leuk. ik niet. Ja, Oh, dus, want dat was mijn volgende Ik weet vraag. het niet, ik weet het niet. Ja. Ik weet het niet. Dus u weet ook niet of het misschien ooit eens een keer ook echt een torentje geweest is? Nee, of dat ik iemand ken het het hele verhaal niet ervan. Nee, gewoon nee, op die manier... Nee, ik weet Nee. wel, de bewoners waar wij toen van gekocht hebben, het pand, dat was de familie Plantas. Hij was slotenmaker en brandkastenmeneer van de Grote Gracht bijvoorbeeld. ja? En die heeft daar gewoond, dus die familie weet er waarschijnlijk meer van. Is het altijd in zo'n mooie staat geweest? Nee, wij hebben het toen helemaal laten opknappen. En er is dus een heel nieuw zinken dak opgekomen. Toen heeft hij Ja, door het het moet wel Limburgse... opnieuw gerestaureerd worden. Het Ja, we heeft te moeten- lijden gehad omdat het op de grond heeft gestaan. En dat had ik dit jaar willen doen, maar dat verplaatst zich naar volgend jaar. Ja. Maar dat dak is echt, dat is echt Ja, ja. vakwerk. Ja. Wat het heeft enorm dus leuk. Hey, en de kraai? En de kraai, ja, die Die doet zijn houdt de werk. duiven weg. Die doet zijn werk, die houdt de duiven weg. Ja, In verband met de poep en zo. Ja. ja, Ja. ja. Ja, Goh. die duiven die worden dan een Het is plaag. goed, het is goed. En wij houden er niet van om op beestjes, dat is net als muizen, verjagen we. Precies. Maar we maken niks dood. Nee, dat doen Nee. we niet aan. Dus die kraai is een heel mooi alternatief om de duiven. Ja, want een van onze andere cameramensen, Rudy, die Ja. zegt altijd, hup ze doeven, dan hup ze ook stronch. Ja, maar dat klopt. Ja. Goh, wat één kunstkraai dan niet Ja, kan ja, doen, hè? ja. Ja. Nee, dus dat is inderdaad het verhaal van het torentje. Ja. En nou heeft u in de Ja. beauty business gezeten? Ja, ik heb altijd in het onderwijs gezeten. Ja. Ook nog, Ja, daarbij. Ik op dat gebied? ook. Later, ja. En, wat En nu heeft u sinds kort gedaan? gepensioneerd. Ik ben wel mee. Ik ben culinair. Ben ik altijd. Hoe heet dat? Voor de cultuur van Maastricht ben ik wel altijd mee bezig geweest. Met het opstarten van Preuvement en zo heb ik ook meegedaan als vrijwilliger. En ja, we hebben daarvan. En achter het vleeshuis, daar hebben we allemaal borden gehangen vroeger nog. Reclameborden, ouderwetse borden nog. En de Maastrichtse modenacht en zo, dat soort dingen. Ja, daar heb ik toch wel. Evenementen, Daar heb ja. en die evenementen heb ik ook allemaal wel meegedaan met Guus Giro samen. Dat was een goede vriend van mij. En Guus Giro was eigenlijk een van de mede-starters en ja, het denkwerk achter al die dingen. En bent u elkaar dan ook op een evenement tegengekomen? Nee, we kenden elkaar al. U kent elkaar. Ja, zo gaan dingen soms in het leven. Ja. Ja, maar dat is toch alleen maar mooi? Ja. Dus dat is altijd heel. Ik heb ook heel veel. Ja, we hebben nog veel van het Preuvement, hebben we nog wel wat. En, maar dat is. Ja, cultureel is Maastricht natuurlijk altijd toch wel een actieve stad geweest. Absoluut. En ook wel een leuke stad altijd geweest. En ja, daar hebben we vroeger toch wel behoorlijk wat steentjes aan bijgedragen. Dat wel. Ja. Des te meer zal het u aan het hart gaan dat die evenementen allemaal stil liggen. Ja. Ja, En dat verschoven is worden. enorm jammer, want het hoort wel bij die stad. Het hoort ook bij die cultuur en die instroom en alles wat we... Ja, het is gewoon ook noodzakelijk dat in stand blijft. Ik vind inderdaad, dat gaat wel aan het hart, ja. Ja, dat is heel jammer.
tot slot, het was enorm leuk om even... Ja? Ja, om Snoopy door het luik te zien. Ja. Dat is toch wel een highlight van de Ja. dag voor ons. Wel, En om het verhaal van het torentje. Ja. Ja, en verder, ja, ik weet het niet. Ik denk dat heel veel mensen die dit nu zien, Ja. dat die nou zoiets hebben. Oh, oké, maar is het dat het blijft verhaal erop van het staan. torentje? Ik zet Ja. het misschien ook nog wel ietsjes hoger. Ik vind het toch wel, het is een blikvanger hier. Absoluut, En ja. dat willen we eigenlijk ook wel in stand houden. We willen eigenlijk wel zorgen dat het hier een beetje gewoon goed gaat worden. Je kunt hier nu zo gaan zitten. Dat is waar. Ja, hier is het heerlijk. We hebben hier nog een heel park aan vast.